In 1976 stopt Harm Ottebros met wielrennen. En dat doet hij op onnavolgbare symbolische wijze. Het is de merkwaardige afsluiter van een al even merkwaardige carrière die één enorm hoogtepunt kende. Het wereldkampioenschap van 1969. Op het juiste moment is Ottebros gedemarreerd. Hij wint met centimeters. Dank u. En weer ziet België een Nederlandse wielrenner te voet op weg naar het erepodium om daar, ten aanschouwen van de hele wereld, door een trotse official te worden verschoond. Gewoon Harm, dat jij ooit wereldkampioen bent geworden. Dat is toch wel ongelooflijk, hè? Ongelooflijk. Fantastisch. 43 jaar geleden. Harm, van harte gefeliciteerd. En had je dat zelf verwacht? Nou, verwacht niet, maar ik heb 265 kilometer verschrikkelijk mijn best gedaan. Hoor. Was Harm Ottebros de terechte wereldkampioen? Voor mij wel. Maar voor de rest van de wielerwereld niet. Het peloton pruimt Harm Ottebros domweg niet. Het is een te grote trui voor een te kleine coureur. Hier ligt hij. De enige echte. Daarna heb ik eigenlijk niet zoveel meer gewonnen. Omdat ze, ja, onbewust gaan ze toch op je wiel rijden. Of bewust. Ik heb daar wel last van gehad. Je kwam iets op je af wat je eigenlijk niet aan kon. Maar hoe werkt dat dan in de wielerwereld? Hetzelfde denk ik als in de maatschappij, denk ik. Hetzelfde. Ik denk als je een te hoge positie krijgt die je niet aan kan, ja, dan ga je flippen op last. Ottebros behaalt nooit meer een overwinning van enige betekenis. En het weggooien van de fiets lijkt dan ook een daad van diepe frustratie. 36 jaar later is Bureau Sport terug op de plek waar dat gebeurde. Jij had altijd al bedacht dat je hier je fiets weg wilde gooien. Ja, ja. Hoezo dan de Zeelandbrug? Ja, omdat we daar vroeger altijd overheen fietsten. Anderen hangen hem in de willigen. En ik gooi hem over de Zeelandbrug. Zie je wat? Ja, ik zie geen pest, man. Jij was wel echt klaar met die sport. Er was toch wel iets gebeurd dat je echt zegt van... Ja. Ik denk dat ik een beetje teleurgesteld was, ja. Dat zou best kunnen, ja. Waarom dan? Nou, in hoe het gegaan was, denk ik. Dat ik toch niet de waardering kreeg die ik misschien wel verdiende. Want ondanks zijn regenboogtrui werd hij in 1969 niet verkozen tot wielrenner van het jaar. Volgens de organisatie was Ottebros geen waardige opvolger van Jan Jansen. En werd de prijs dat jaar helemaal niet uitgereikt. Heb je daar moeilijk mee gehad dan, met dat gebrek aan waardering? Ja, net wat ik toen straks zei, even wel. En toen dacht ik van, jongens, dag. Dag. Ze hebben echt tegen hem gereden. Maar dan maak je ook iemand kapot op die manier. Dat is ook min of meer gelukt. Ik sprak daarover met Harm, maar ik merk dat hij daar niet graag over praat, nee. Over die periode. Dat kan ik me wel voorstellen. Hoe vind je dat om dat zo terug te zien? Toen jij belde, toen ging het toch wel iets door me heen, hoor. Ja? Ja. Absoluut. Ja, dat was wel even heftig. Ja, ik heb toen niet zo'n leuke tijd gehad, eventjes. Dus in ene was alles weg. Mijn huwelijk was over en het fietsen was over. Ja, ik ben wel even zoekende geweest, eventjes. Kijk, daar gaat hij. Deze witte streep, dat is van de pijler. Dus ja. Hij ligt een beetje aan de kant van Zierikzee. Je ziet daar zo'n kier. Ja. Daar kan je ook gewoon dwars doorheen kijken. Dat vind ik wel een redelijk aanknopingspunt, hoor. Ik denk dat Harm best last heeft gehad van het winnen van die regenboogtrui. En want ik kan me herinneren dat hij ook een maagsfeer ervan over heeft gehouden. Ja? Ja. Maar er gingen toch op een gegeven moment ook wel gekke verhalen over Harm. Psychiatrische inrichting, kraakpand. Ja, dat is gebeurd. Wij hadden de winkel. En op een gegeven ogenblik, het was in het najaar. En er komt iemand binnen. En ik zeg tegen een vrouw, wat is dat nou? Sandalen aan, rugtasje op zijn rug. Lang haar, baard.
En toen begon ik te praten. Toen hoorde ik dat het Harm was. Maar dit zou iets zijn dan? Dit, dat is toch een object, man? In dat onderste object, daar herken ik een driehoek in. Van een frame? Dat is van je frame. Zo, ja, nou, er zijn toch twee dingen, of niet? Het is een oranje fiets. Nou, succes, hè? Ik zou het niet durven, hè? Ik ook niet. Dat is schrikkelijk, zeg. En je hebt toch ook een tijd lang in een kraakpand gewoond en zo? Ja, tussen de mensen heb ik gewoond. Tussen de mensen? Ja, daar werk ik pas mens. Daarvoor was ik huurrenner. En dat is een verschil. Hey. Shit, die creme, joh. Nou, dat is op mijn manier, joh. Heb je al wat gezien dan, of niet? Helemaal geen boer. Verdomme. Ik heb wel eens die hoop, hè. Iets gevonden! Zat. Hier en daar een oester. Maar niks, geen tekenen van de fiets. Zonde, hè? Ja, ik vind het wel jammer. Ja, ik vind het wel jammer. Echt jammer. Dik in me. Dat moet je horen, Harm, hè. Die fiets is misschien voor altijd weg. Maar jij blijft wel voor altijd wereldkampioen, hè? Zo is dat. Hij is daar wel weer doorheen gekomen, hoor. Ja, maar je ziet toch hoe hij nu is? Ja, hij zit hartstikke kant aan. Ja, maar hij is zo goed als nieuw. Dat heeft hij echt bewezen, dat hij er trots op is. Want ze hebben in Valkenburg al de ex-wereldkampioenen een nieuwe trui gekregen. Hij had er niet over gesproken. We gingen de eerste dag rijden op Mallorca. En Harm kwam met zijn regenboogtrui aan. Kijk, we hebben natuurlijk de vis niet gevonden, Harm. Maar we hadden wel dit nog voor jou. Nou, zeg. Jij bent voor ons, voor Bureau Sport, gewoon wielrenner van het jaar 1969. Nou, kijk eens aan. De wereldkampioen, daarbij voor altijd. Oké. Ik gooi hem in het water. Ik gooi dit ook in het water.